ons peperorgel kan spelen. Stuur die van Tempo Team eentje af met peperlokken. Ik zal eens even voorstellen, want zo aanstonds gaat de huwelijksmis beginnen. Aangenaam, pastoor Constant. Constant Lam. Shalom. Wat zegt hij? Shalom. Nee, die sjaal kan af. Ik heb de kerkvinger opgestoken. Yes, I sweat me an accident. The water knocks me against the rock. I have that always when I play in a rock band. Rockband? Guns N' Moses zeker. Ho ho, not so frank against me, eh? So we are not married. Apropos married, hè. Zou u dan Daar komt de bruid kunnen spelen? Yes. Nou, dan knallen we hem er maar in. Dat is een belletje gaat. Dat iedereen gaat opstaan. Je kunt weer gaan zitten. Beste wil krikken en klaar te komen. Jullie zijn naar deze kerk gekomen om de bijzijn van familie, vrienden en God jullie liefde te bevestigen. Maar voordat jullie het jaarwoord gaan uitspreken, wil ik jullie vragen om trouw te beloven ten aanzien van beide getuigen. Even kijken. Evangelie en Christmas en die van allemaal hier in de kerk aanwezig. Het bruidspaar heeft echter te kennen gegeven weinig tijd te hebben. Dus we zullen proberen de kerkdienst zo kort mogelijk te houden. Echter sommige delen kunnen we absoluut niet overslaan, daar ze onlosmakelijk zijn verbonden met deze heilige kerkdienst.
hebben, haar te eren. En erbij te staan en er trouw te blijven in goede en kwade dagen. In rijkdom en armoede, in ziekte en gezondheid, tot in de dood. Jawel, meneer. Maar denk er even over na, Wil. Want nu houdt ze een beetje van je. Tijdens het huwelijk houdt ze heel veel van je. Maar na een scheiding, dan houdt ze alles van je. Beloof jij voor de boete die de Heer je mag gaan toevertrouwen een goede vader te zijn en een opvoeding te geven in de geest van het evangelie? Zeker, meneer pastoor. Beste Klaar, beloof jij je man lief te hebben, hem te eren en bij te staan en hem trouw te blijven in goede en kwade dagen, in rijkdom en armoede, in de kroeg en in de kantine, tot in de dood. Jazeker, meneer pastoor, dat beloof ik. Kun je weer gaan zitten? Beloof jij Klaar voor de westertjes die de lieve Heer jou mag gaan toevertrouwen een goede moeder te zijn en een borstvoeding te geven in de geest van de evangelie? Jazeker, meneer pastoor. Wil je ten overstaan van de kerk en alle hier aanwezig wil te gaan nemen als zo'n wettige echtgenoot? Dan gaan we nu over tot de collecte. Meneer pastoor, Ja? de heer Van Koster heeft geen piek in het test. Beste parochianen, u weet dat onze Rabobank in heel gehemeld is. En dat onze losse centjes daar niet meer welkom zijn. Maar onze kerk gaat met de tijd mee. En vanaf vandaag kunt u takloos betalen. Via Apple Pay of draadloos te pinnen. Of anders. Anders een tikkie. Maar ik kan nu de getuigen verzoeken de ringen naar voren te brengen. Steek dan de ring in het teken van de huwelijkstrook aan de hand van jouw vrouw in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Steek dan de ring in het teken van de huwelijkstrook aan de hand van jouw man in de naam van de Vader, de vrienden en je vrijgezellenfeest. Beste Wilkrikke en Klaartje komen. Onze lieve Heer heeft nog enkele wijze lessen, want na de trouwringen komen de ontberingen. Het huwelijk is een relatie waar er altijd eentje gelijk heeft.
in het begin is het lekker warm. Maar het wordt steeds kouder. En echtgenote is verleden tijd van echt genieten. En samen met haar krijg ik een schoonmoeder. Oftewel een trouwmaat. Desalniettemin, namens de kerk en uit naam van allen hier aanwezig, bevestig ik dat jullie vanaf dit moment aanvaarden als man en vrouw. Ga heen en vermenigvuldig u. Klaartje wil van achteren komen krikken. Het is goed geweest. In de naam van je vader, je ex en je volgende bruiloftsfeest. Proost. Ja, we zouden heel graag een bed willen kopen. Ik zal in zwoeren dat ik u zo perfect met help. Ja, fijn, dank je. Fred, afdeling bedden alstublieft. Afdeling bedden. Hoera! Oh, is wat druk vandaag. Wat een volk toch. Tijd voor een botterenkje. Oh, een broedspaardje. Oeh. Zo. Goeiedag, ik zal u even voorstellen. Hoi. Fredje. Fredje Bergweter. Hallo, hoi, welke krikken? Oeh, dat heeft hier een zaak over. En jij mevrouw? Ik denk, Klaartje, krikken. Je van achter komen. Oh, nou, wat kan ik u met helpen? Nou, wij zijn op zoek naar een tweepersoonsbed. En het liefst een van rond de 400 euro. 400 euro? Ja. Meneer Mevrouw, wie zit die zeven? Dat is toch de kwaliteitsmeubels. Het goedkoopste bedje bij ons in de zaak is 8000 euro. 8000 euro? Gostikke nog, 8000 euro. Ik zie het, je schrikt er een beetje Ja, van. dat dacht ik toch, zeg. 8000 euro. Weet je wat, je kijkt nog maar even het rondje in de zaak. Misschien zeker nog even wat je wel leuk vindt. En als je het zegt, roep je mij maar, hè, Fredje. Fredje. Kan ik even hier achter nog even rommelen? Ja, prima, dankjewel. Goed, 8000 euro, schat. Ja, mijn excuses. Ik had het eigenlijk vooraf moeten vertellen, maar ja, Fred heeft de dwangmatige neiging om te overdrijven. Alles wat hij zegt,
Zo, multi in zin. Maar voor de rest is dat prima in orde. Dus, zullen we maar verlopen dan? Fred, Ja? mogen we nog even gaan vragen? Zeker. Ja. Als ik het verhaal van de collega begrepen heb, is uw goedkoopste bed 800 euro. Ja, dat zeg ik toch net. 8000 euro. Oh, ja, dat is het goed. En ja goed, wie breed is dan dat bed? Want we willen niet wie doet trailing. Nee, dat snap ik. Wie breed is het bed? Nou, laten we eens even kijken. Dat bedje, meneer en mevrouw, is 15 meter breed. 15 meter, ja. 1,50 meter short. En de lengte, ook belangrijk, de lengte van het bed. Ja. De lengte. Eens kijken. Dat ik het niet zeker weet. Ik vraag even mijn collega. Ja. Moment. Lambert. Ja? Lambert, kennst du eens even in de catalogus kijken wie lang de Confident Vitesse is? Fred? Ja? Je bedoelt de Confident Majorette? Of de Confident Plus Max? Wat bedoelt ze eigenlijk? Ik kon eens even kijken, excuus u. Ik zei het al, het is de Majorette. Ah, de Majorette. Majorette. Fred? Ja? Dat is 70 centimeter lang. 70 centimeter lang. Excuus. Dat heeft u eigenlijk van tevoren moeten zeggen. Mijn collega Lambert heeft een dwangmatige neiging alles te onderdrijven. Alles wat hij zegt, moet je met 3 van die volgen. Dus, dat bedje, dat is dus eigenlijk, loop ik even denken, 21 meter lang. Ja, precies. Wat? Dat is er wel. Zonder matras. 2 meter 10. Zonder matras nog daar. Zonder matras? Ja, zonder matras. Ja, maar Fred begon niet op een spiraal liggen. We willen een fatsoenlijk fijn matras op ons bed zelf komen. Snap ik, meneer en mevrouw. Leuk. Maar ik ga niet over de matras hebben. Oké. Dan roep ik mijn collega Lambert wel even vuren. Ja, dat is ook een mens. Lambert, Ja? kennst du deze 20 mensen even de knieschoenen laten zien? Nee, Fred. Wacht even, Lambert, wacht even. We hoeven geen knieenskooi, hè? We willen een matras op ons bed. Een fatsoenlijk matras, geen knieenskooi. Dat heb ik u eigenlijk van tevoren moeten zeggen. Je moet tegen Lambert niet het woord matras zeggen. Dan wordt dan gek in de kop. Dus, wat doen we hier op de zaak? Als we een matras bedoelen, dan zeggen we altijd knienskooi. Ja, matras is knienskooi. Verder was dat helemaal in orde. Ik roep hem, hè? Kijk lekker. Ja. Lambert, kan ze even komen? Ja. Je wil een knienskooi kopen. Ja? Ja? Oké. Ik kunt je gaan, hè? Ja, dank u, Fred. Goeiedag, wat kan ik voor u betekenen? Nou, waar zou je hier de knieenskooien willen zien? De knienskooien. Ja, de knieenskooien. Nou, voor de knienskooien, ja, moet ik je toch echt doorverwijzen naar de dierenspeciaalzaak. Als je hier de deur uit gaat je linksaf, bomen, stoplichten, doorlopen. We willen hier de knieenskooien zien. Ja, de knienskooien. Deur uit, linksaf, stoplicht, doorlopen. Nee, maar wij hoeven ook geen knieenskooi. Maar uw collega daar zag net dat... Wat heeft de collega nu weer gezegd hebben? Ja, uw collega zag dat wij knieenskooi moesten zeggen in plaats van matras. Oh, Fred. Och nee, Ja, hij heeft zo gezegd. ja, Nou, misschien kan ik hem toch nog normaal kan krijgen. ja, zou dat lukken? Ja, ik ga het proberen. Oeps. Nou. Wat ze er ook van willen maken, zal toch de hele nacht niet raken. Ik wil maar zeggen,
Weer 3. Hallo. 1, 2, 3. Wat ze erop van willen maken, zal toch de hele nacht niet raken. Ik wil wel zeggen, ons vlag is paars met geel. Wat is er een tekst? Bedankt en hoe gaan we dat gezoend? Ja, nou, succes. Is dat nog weer normaal? Hartstikke. Maar je weet het, hè? Ja, nee, natuurlijk. Nou, hoe kan ik u met helpen? Nou, wij zou je heel graag de knienschooi willen zien. De knieschooi. Deur goed. Links Nee, aan, meneer. boven. Nee. Dit willen we zien. Deze knienschooi willen we zien. Dit. Je bedoelt je matras? Ja, waarom zeg jij dat niet gelijk? Wie moet ik nu snappen dat als je knieschooi zegt, dat je dan zo'n matras bedoelt? Straks schrik je nog van, ja, doen we maar 2 halve ponies en dan moet ik maar goed begrijpen dat je wat je van die cursus bedoelt. Ja, je bent ook zeker een beetje kunnen, hè? Ja, maar meneer, ik hoef niets te doen. Dan vul ik je niet. Je kunt doen over de kopie bij achter mijn matras. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. Oh, excuus. Excuus. Ja, sorry. Klus, hè? Leuk is alles. Wat ze erop van willen maken, zal toch de hele nacht niet raken. Ik wil maar zeggen, mijn vlag is paars met geel. Met een heel lief heel. Ja, laat ik maar weg. Kom. Wat ze erop van willen maken, zal toch de hele nacht niet raken. Ik wil maar zeggen, ons vlag is paars met geel. Met een heel lief heel. Nog een keer. Och, dat Wie is werd hier nu weer matras gezegd tegen meneer Lambert? Nee, sorry. Excuus. 2 keer. Kijk, help me jongens. Geef wie. Kom op maar een liedje, anders met het niks meer vandaan. Gewoon in de bak. Ja, meneer, ga jij nog achter me staan? Ja, goed zo. Op 3. 1, 2, 3. Wat ze nog van willen maken, zal toch de hele nacht niet raken. Ik wil maar zeggen, ons vlag is paars met geel. En ook nog een heel lief heel. Wat ze nog van willen maken, zal toch de hele nacht niet raken. Ik wil maar zeggen, ons vlag is paars met geel. Met ook nog een heel lief heel. Zeg, gaan we weer over zijn? Oh. Hallo. Goeiedag. Nou, zeg maar, hoe kan ik u met helpen? Het enige wat wij hier natuurlijk willen is een bed kopen met een matras erin. Oh, wat nee, dat moet ook meneer is een regel en gaai. Woo!